Wij maken het verschrikkelijk volle zware. Absoluut. Uw afdeling heeft een 246 leden. Ik ken ze net alle persoonlijk, maar ik ken een hele grote groep wel persoonlijk. En ik weet dat er achter een hoop voordaden een hoop leed en stille armoede is. Het is echt, het is komen en kwel. De malaise in de Frieske bouwwereld is nog lang net oer. Ook voor 2013 wil ik geen verbeterings verwachten. Maar net alleen nog in die sector. Want uit de cijfers van de Kamer van Keephandel blijkt uit dat liefst 34% van alle Frieske bedrijven een drastische daling van de omzet verwacht. Boven dat oerwagen 10% van alle Frieske ondernemers met haar bedrijf op te houden. Het verbaast ons niet. Uiteraard vinden we het wel zorgelijk. Want waar zitten de kniepunten dan correct? Nou, die zitten in vertrouwen. In de breedste zin vertrouwen in de euro en het consumentenvertrouwen, zodat ze de hand op de knip houden en minder besteden. Maar de echte grote klappen vallen dus in de bouwsector. De wenningmarkt zit op slot en oerheden en wenningbouwcoöperaties investeren minder. Tal van Frieske bouwbedrijven zullen saneren moeten, met ontslag als gevolg. Dat krijg je met informatie, ja. Ja, als ik zeg wat er nou om je heen gebeurt bij collega's en bij leden van onze vrienden, ja, dan is er best wel een sanering aan de gang al. Ik maak je me voor zorgen. Maar net alleen nog de bouwsector is de dupe van de economische crisis. Ook een soort MKB-bedrijven zullen de gevolgen net ontkomen kunnen. Nou ja, kijk, als je die hele keten pakt als het gaat om ontwerpen, architecten, de bouwers zelf, de toeleveranciers van de bouw, de timmermannen, de keukenleveranciers, de installateurs, tot en met de woninginrichter en de stoffeerder, ja, die zullen dit merken. De Frieske bouwbedrijven binnen benauwd dat deze recessie wel 2 jaar aanhouden kan. Pas als de banken en investeerders zich soepeler opstellen, kan dat verhoren. Ik denk dat wel een van de oplossingen wezen zal dat er in ieder geval weer geld in die markt pompt wordt. En dat met name aan de financieringskant dat men zijn verantwoordelijkheid neemt en toch zorgen dat er weer wat gebeurt. En dat de criteria wat op leningen versterkt worden, wat opgerekt worden, dat er wat meer soepeler mee omgaan wordt. Want anders komt het zo net goed.